Ikke, jij had een normaal leven daarvoor en toen plots kom je uit narcose en dan merk je dat het leven niet meer hetzelfde zal zijn. Hoe reageer je daar dan op? Ja, eerst met heel veel ongeloof. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord. Dat was bij mij dus ook mijn eerste gewaarwording dat ik dacht, dat kan niet. Excuseer dames en heren. Dus je probeert dan terug je toekomst. Ik begrijp echt niet wat er hier aan het gebeuren is. Excuseer. Sorry, echt sorry. Excuseer dames en heren. Dat betekent ook dat je bijvoorbeeld seksualiteit ook een groot probleem bijvoorbeeld wordt. Ja, mijn vriend heeft het gewoon gedaan gemaakt. En ik neem hem daarop. Dus het feit als je met seks omgaat, is het niet alleen het fysieke dat telt, maar ook soms de lieve woordjes. Ja, ik vind dus dat dit echt niet kan hoor. Ik bedoel, maar moeten we nu nog antwoorden of niet? Want ja, dan zwijg ik liever. Excuseer, echt. Dames en heren, excuseer. Voor de mensen thuis bij de excuses hiervoor. We hadden een vraag uit het publiek aan de... Ja, meneer, je had een opmerking, Ik heb hetzelfde. Ik ben eigenlijk bij een vrij eenvoudige ingreep ook gekwetst geraakt aan de stembanden. Maar ik vind het vrij ergerlijk, meneer, gedurende een half uur gewoon uitgelachen te worden vlak in het gezicht van het publiek. Eigenaar, ja dames en heren. Ja, dat is ook goed. Dat is niet gebeuren. Dit moet me niet aanraken.